Welkom terug by 'n goedvoel ontbytprogram. Dis Expresso net hier op SABC3 op hierdie lekker Dinsdag. Natuurlik kuier ons saam met die ongelooflike talentvolle Afrikaaps en hulle is hier om vir ons 'n bietjie op te tree. Hulle gaan nou sing Afrikaans is legal en gesels ons met hulle net daarin. Back in the day met de oma's en opa's zwaar gekregen. Gebakklei, mekaar gestreden op je einde van die dag en die naam gekregen. Weet zij, back in the day was je aan één voeten afgesneden. Het wakbal, borrel van je laat die pijn verdwijnen en laat me lekker krijgen. No leek zo, kijk naar iemand. En wat ze noemen maakt, is een story verteld. De mensen zijn no samen. No leek zo, kijk naar iemand. En wat ze noemen maakt, is een story verteld. De mensen zijn no samen. We maken kuma song in een Nederland. Als een story vertelt of een kaart verschiet. Door die nu op zijn gedachten moest ze kallen. Maar hij denkt nu op bloed en hysterie. Maken kuma song in een Nederland. Als een story vertelt of een kaart verschiet. Door die op zijn gedachten moest ze kallen. Maar hij denkt nu op bloed en hysterie. No, is niet wat ding niet. Is niet een brein ding niet. Is niet een zwart ding niet. Kom van een mixed breed community. Is een historieboek. Zo'n kamer van een wit bruin. Wat zoekt naar een brein veel van een brein oh. Wat smaakt voor het dop. Verkoop zijn land voor het wak met een kop. No leek zo en kijk naar iemand. En wat ze noemen maakt, is een story verteld. En de meeste zijn no samen. No leek zo en kijk naar iemand. En wat ze noemen maakt, is een story verteld. En de meeste zijn no samen. Een dag was daar geweest, een klein meisje. Nergens wat die girl gaan, voel sy thuisie. Niks wat die girl doen, is een placey. Die grootbaas sê, sit die taal, sit die reisie. Toe vat die girl het trot, met haar ancestors. Toe leer sy om te gaan soek waar die les is. Doen wat jou ma gedoen het, toe sy klein was, toe sy rein was. Niet en nie met sy blind was. Hulle soek waarheid van hier tot in die Kaap. Ek wat praat nou man. Die soldier van die Kaapse vlakte, oh ja. Jimmel op die aarde, vast met een touw, ja. No leek zo en kijk naar iemand. En wat ze noemen maakt, is een story verteld. En de meeste zijn no samen. No leek zo en kijk naar iemand. No leek zo, ja, kijk naar die man. En wat ze noemen maakt, Afrikaans. is een story verteld. En de meeste zijn no samen. Ja. We smaken kuma song In een Nederland lied. Het is story verteld of een kaart verschiet. Door die klop zijn gedachten moest ze kallen. Maar hij denkt niet op bloed In de hysterie, we smaken kuma song in een Nederland lied. Het is story verteld Of een kaart wil schiet. door die klop zijn gedachten moest ze kallen. Maar hij denkt niet op bloed in de hysterie. Yo. Voel je pijn, Voel die pijn, voel je pijn, voel die pijn, voel je pijn, voel die pijn, voel je pijn, voel die pijn. Breng je wijn, Wat de wijn. met zo'n splees, schreven naar me, laat die pijn verdwijnen. Voel je pijn, Voel die pijn, voel je pijn, voel die pijn, voel je pijn, voel die pijn, voel je pijn, voel die pijn. breng je wijn, Espresso. met zo'n splees, Ja. schreven naar me, laat Zeg die het pijn even. verdwijnen. No leek zo, kijk naar iemand. En wat ze noemen maar, dat is een story verteld. En de meeste zijn no samen. No leek zo, kijk naar iemand. En wat ze noemen maar, dat is een story verteld. En de meeste zijn no samen. No leek zo, kijk naar iemand. En wat ze noemen maar, dat is een story verteld. En de meeste zijn no samen. No leek zo, kijk naar iemand. No leek zo, kijk naar die man. En wat ze noemen maar, Al wat dat ze is een moet maar. story verteld. En De meeste zijn no saam, hulle sing no saam. Hulle sing no saam. Hulle sing no Mono, saam. sing no saam. Hulle sing no Sy saam. sing no saam. Zij zingen no Klik saam. plat, sing no saam. Hulle sing no saam. Asu. Afrikaaps, oh my word, kyk na die maan, daai het julle dit nou vol energie ouens op die Dinsdagoggend. Yes ouens, hoe doen julle ouens, dit is so vroeg. My broer, klomp koffie. is second night se vir ons man. Yes, like Wat it. ons lief het, you know. Ek glo julle doen dit omdat julle het bietjie voor vir ons bietjie opgetree. Ek weet julle was 'n groter groep geweest. Dis nie net die twee van hulle nie. Alright, hoeveel mense is julle in julle span? Wow, was about 10 Met die 8. band is 10. Met die band by, you know. Nou, ek wil vir julle, julle het nou 'n hele klomp toekennings gewen. Julle was selfs in Nederland geweest. Yes. Nee.
Hoe is die reaksie van die mense aan daai kant van die wêreld as julle nou hierdie tipe goed doen? It was great, man. That's great. Die mense kom na Oosten en het gehuil en gesê, oh, we don't understand what you're saying, but we feel what you're doing. Yeah. Ja, en obviously man, Afrikaans, Afrikaaps, so baie close aan Nederland is. Die sien ons moes gebou as 'n brugtaal, man. Yes. Daai het vir ons baie goed accept en ons het 'n bietjie research gedoen voor ons gegaan. Ja. So it was great, it was great. En dit is die idee agter Afrikaaps en dit is wat julle doen. Vir die mense wat dit gemis het, wat is die kernidee van Afrikaaps en wat julle doen? Die idee is dat, kijk, ik sta op Expresso en ik wil zeggen tramakassi en lama likom en ik wil net praten zoals ik praat. Afrikaaps, die Afrikaans wat in die Kaap gebeurt. En julle doen dit in 'n hip-hop styl. Verstaan? Ek like it. Julle is by die Aardscape vanaf die 29ste tot en met die 31ste Mei. Ja, Korrek. kyk, nee, ons wil net vir die mense sê stiek uitsteek as die wee. main ding because ons het baie help gekry van groot companies like die Dutch consulate. We want to say big up and enough respect to them because they bought 400 tickets for kiddies. En ons gaan dit vir kinders gee wat nooit by 'n teater kan uitkom nie. So druk jou hand in jou sak, boek online, compute ticket. Support vir Afrikaaps, man. Ons het ook American individuals en ook die Stanford University. So we got educated heads behind us as well. People, stick uit by Aardscape asseblief. Absolutely love it. Go see these guys. They are phenomenal. We put all the details on our website as well. Espresso Morning Show, SABC3. Go check it out, guys. They are phenomenal. Take the whole family. Go see and experience this Afrikaans culture in a hip-hop form. Celebrating, of course, also the Cape Flats language. Right now, time for the Express News, Traffic and Weather.